die zijn er hier niet bij. Kijk even, rood-groeiend staat het hier achter de klap. En dat is zeer zeker in instantie niet de insteek van het spelletje. Dus wat Paul in de rij stond, zo hard kwam Ramon hier op zijn zuur. Dat mag duidelijk zijn. Die wil hier ultiem testen om die echo's daar in Ahoy nog even te proberen de poepie te laten ruiken. Want toen Bram naar Amerika ging, wat toen niet lukte, dat moet dan nu maar gebeuren. Thank you.
zie je na 91 meter dat vlammetje boven de uitlaatheid verdwijnen. Dat betekent dat dan de toebetal van de motor zo ver onderuit gaat dat hij in eerste instantie bloed heet. Maar dan die vlam eruit, dan gaat de toebetal naar beneden. De pomp blijft aan het inschuiven. Dan blus je als het ware de motor uit. Dan blijf je uit, zoals we dat al een beetje uit te drukken. Dan als hij dat dan maar niet op het laatste moment doet, dan kan het wel eens beter zijn dat hij eruit waait. Als dat hij vol gas staat uit te spinnen. Maar 98-20, ja, het is een opstelling. Hier in de 3,6, waarbij al eerder op de avond zijn, als je maximaal gas moet geven om die 100 meter uit te halen en daarna nog steeds in de motorissen bent, of dat pad goed genoeg is voor de podiumplek, en dat zijn natuurlijk uitstellingen waarvan het publiek de grote winnaar is. Schuifwerk valt heel erg bij de baan, nauwelijks gaten, nauwelijks insporingen hier op deze baan. Daarom rijden we nog die regio's, die superstars aan de overkant.